Ik voel me echt net veilig hier. Nee, ik ben heel bang. Toen vannacht om jaar of 12 ik weer wekker en tot 4 uur heb ik echt net meer, eerst net meer sleept. De schrik zit er nog goed in bij een ouder echtpaar van 64 en 66 hier uit Droegeham. Sneutenacht is de vakgevel van haar hoes in de brand stutsen. Nee, alle gedachten bij benzine. Vrouw van der Galien waart die nacht wekker van een hudde knal. Ja, ik stiek voor het nieuw van het bed en ik rouw aan. En ik zie hier in de hal een lichte vuurbal bij de voordeur. Dat ik raad direct bron. Dat er hut uit en hier naar de deur. En zie je een hoop aan je voorderintje, maar ja, dat zie je dan niet meer. Hè? De politie neemt de zaak heeg op, maar stiert van een grut rietsel. En Peer Manolien binnen de ruiten insmieten bij hetzelfde hoes. Denk je dat het dezelfde dier is binnen? Het zou best kennen. We sluiten het net uit, maar het ken ik wel een heel verhaal achter zitten. Dat weten we dus op dit moment ik net. Zie iedereen vraagt, haast ruzie meer of ga je geen ruzie meer? Nou, eigenlijk zit je overal in het dorp. Ja, we gaan maar geen mee ruzie. Wij zullen echt niet weten wat hierachter zit. De politie is juist eruit aanzet met een buurtonderzoek. Vraag is of de familie van der Galien intussen een gevaar rent. Kennen de meesten zou wel tussen wijn en blowen? Nou, 2 keer wat gebeurd is, ik zou adviseren, ik zou een veiligere plek op zoeken. Verhuizen. Of eerst bij en onder. Zo gevaarlijk is deze zaak wel? Nou ja, de eerste keer bakstien door de ruiten gooien en nou een brandbare stof uit je wenning omgooit, maar het doel om de wenning in de brand te steken, dan vind ik wel dat er levensgevaar is. Ja, ben ik net met dat. Dat doe ik samen net. Ik ga mijn kantoor hier thuis voor het werk. Nee, dat doen we nou maar net.